De Tweede Kamer wil het boarjen naar gas op Skielge stopzetten. Het bedrijf Tulip Oil wil in de winter al beginnen met boarjen, maar moet het nou uitstellen. Er is ook een draagvlak onder de bewoners op Skielge. Minister Kamp van Economische Zaken moet nog een besluit nemen over de vergunning. Mocht bouwbedrijf Ballast Nedam failliet gaan, dan kan dat vertraging en extra kosten voor Tialf opleveren. Ballast Nedam is de wichtigste bouwer van het nieuwe I-stadion. De bouwer had de publicatie van de iercijfers uitsteld, wat nevens analisten betjut dat het heel min gaat met het bedrijf. De ijshockeyers van Unis Flyers van het Heerenveen doen het takkenmier net mee aan de Duitse competitie. Jeder wonen ze te jaren met Tilburg oerstappen naar de Oberliga, omdat de Nederlandse competitie te zwak is. Maar het gaat net terug vanwege de lastige organisatie in Duitsland en omdat het te duur wordt. GGZ Friesland had juist de Galjaardprijs won met de campagne Niemand is zijn stoornis. De jury wie botte spreken hoe de aanpak. Er toch begrip ontwikkelen wordt van mensen met een psychische onderdwanning. De Galjaardprijs is voor professionals in de communicatie. Joen en vannacht heel bewolkt, het wordt zo'n 10 graden en er zit een zuidwestenwind. Morgen komt de wind uit het zuidwesten, wisselvallig waar maar buien en het wordt 13 graden.